Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe aflevering van Cosmo Survival Wereld. Zoals jullie zien er zijn wat aan... Wat dingetjes zijn er veranderd. Hele rare intro dit. En waarom? Omdat ik dacht van ja, dirt scheppen willen mensen aan naar kijken. Maar dacht ik uiteindelijk van, weet je, ik zet het gewoon lekker aan. Anders doe ik allemaal dingen buiten opname. Ik denk van ik doe nog even dit, ik doe nog even dat. En dan uiteindelijk heb je, voor je weet, allemaal dingen gedaan. En dan misten mensen de helft. Dus ik was hier een stukje bezig aan het flatlanden. Om hier eventueel een leuk huisje te kunnen gaan maken. Wat hier gaat komen, dat weet ik nog niet. Maar dat we hier iets leuks gaan maken, dat is één wat zeker is. Ik zit even te twijfelen of we deze hele berg moeten weg gaan halen of niet. Maar goed, dan komen we gaandeweg wel achter. Ik ga heus niet heel de aflevering scheppen, mensen. Maak je geen zorgen. We gaan deze aflevering sowieso ook heel veel supplies verzamelen. Om natuurlijk ons project met ons project bezig te gaan. Dan denk je van, een project, heb ik helemaal niks over gehoord. En dat kan kloppen. Omdat ik dat project eigenlijk pas net heb bedacht. Wat? Doe je dat gewoon zomaar? Dat doe ik zomaar. Nee, iemand had in de reactie achtergelaten van misschien is het leuk om een dorp te maken. Dus eigenlijk een soort van, wat is nou, een kokosdorp, zo had hij het over. Dus zo zou het dorp dan heten. Dan dacht ik van, dat is op zich wel een heel vet idee. Gewoon een dorp maken eigenlijk. En dat dan gewoon kokosdorp heet. Oké, dat is natuurlijk puur voor de troll. Maar gewoon, het is wel leuk. En ik dacht van, dan heb ik natuurlijk ook heel veel ruimte nodig. En ik vind het zonde om mijn gewone huis nu weg te doen. Dus vandaar dat ik dacht van, weet je, als we hier gewoon ruimte omheen gaan maken en... coole plekken gaan maken, kunnen we hier gewoon ook heel veel dingen kwijt. Natuurlijk, dit is nog veel te klein, maar daar verzinnen we wel wat op. En zoals je ziet hebben we hier om ons heen ook overal hout en dingen. Dus we gaan in deze aflevering heel veel spullen halen, zodat wij de eerste volgende keer bezig kunnen. En dan is meteen iets wat ik dan aan jullie wil vragen. Wees creatief mogelijk. Sorry, ik heb net een koekje gegeten. Dat moet ik niet voor een opname doen, want alles zit nog in mijn keel en ik heb geen drinken gepakt. Dat is heel erg slim. Tip 1 van YouTuber, ga niet eten van opname. Nee, maar heb jij zoiets van, oké, dit moet er echt inkomen. Zoals een, zeg maar iets, een bibliotheek, een kerk, een opslagplaats. Gewoon verschillende huizen waar zogenaamd mensen kunnen wonen. Ja, noem het maar op, zo gek als maar kan. Zoveel mogelijk ideeën. Wat ik dan de volgende aflevering ga doen, dus dat is dus dan weer morgen. Ik ga een to-do list maken, of dat ga ik zo deze aflevering denk ik al wel maken. En dan ga ik dan even die dingen opschrijven. Dus we moeten een huis van dit hebben, we moeten een huis van dat hebben. En uiteindelijk, als ik een huisje af heb, dan haal ik pas de sign eraf. Of van afgevinkt, weet je wel, van klaar. En dat bedoel ik niet de inrichting mee, dat gaat een andere keer gebeuren. Maar gewoon dat het huisje dus staat. Daar ben ik hier dus ook bomen aan het hakken. Ten eerste, omdat we natuurlijk hout nodig zullen hebben. We hebben verschillende soorten hout nodig, daarom ik hak nu even wit hout. En ondertussen leg ik wat dingen uit. Ik ga straks ook sproes halen als het lukt. We hebben echt veel te doen in afleveringen, merk ik al. Maar goed, ik ben dus ook nu gewoon meteen ruimte aan het maken dat wij op verhogingen dingen kunnen maken, leuke paden kunnen aanleggen, noem het maar op. Dus het wordt echt gewoon heel groot. En ik heb er heel veel zin in en ik hoop jullie ook. Jullie moeten me er gewoon mee gaan helpen. Zo simpel is het gewoon. Ik vraag gewoon jullie nu al om hulp en niet om hulp van hoe moet je dit of dat doen, maar gewoon leuke ideeën. En ik weet dat jullie heel veel leuke ideeën hebben, want ook onder deze video weer, heb ik het over die online stond dan, van gisteren dus. Daar werden ook heel veel leuke reacties over naar achter gelaten. En want ik vroeg toen aan jullie, als jullie konden toveren, wat zou je dan kiezen? Daar was ook heel leuk op gereageerd, dus dat vind ik leuk mensen. En dat brengt ook meteen op het texture pack. Jullie denken nu vast van, hij heeft John Smith aan, wat is dit? Dit is bijzonder. Nou, dit is natuurlijk geen survival game, dus ik kan eigenlijk hier gewoon John Smith aanzetten. Ik hou er niet helemaal van. Ik vind het allemaal er raar uitzien, maar natuurlijk dus even wennen. Maar ik dacht van, weet je, Proline heb ik hier nu niet nodig. Proline is voor mij gewoon mijn Hunger Games vecht texture pack achtig iets. Waar gewoon alles iets mooier is dan normaal en gewoon iets fijner. Maar dat heb ik hier totaal niet nodig. Dus daarom heb ik dat uitgeschakeld. En ik dacht van, weet je, we gaan gewoon lekker hier John Smith aan zetten. Dat ziet er wel zo mooi uit eigenlijk. Zorg dat deze niet geconnect is daaraan. Mooi, zo gaat dit ook weg. Zo. Dus vandaar dat ook John Smith aanstaat. Ik denk dat veel mensen het wel leuk vinden dat John Smith aanstaat. Zo ja, vind je om even een like achter te laten mensen. Sowieso vergeet die like knop niet helemaal onder te spammen. En waarom? Daar zie ik gewoon dat jullie het leuk vinden. Ik zie soms, bijna elke video van mij gaat na één dag naar 1000 weergaven. Sommige survival series video's van deze niet na één dag. Maar dan zie ik wel dat er gewoon bijna 200 likes worden gehaald. Dan heb ik toch iets van, goed. Er zijn misschien niet in één dag 1000 views. Maar er zijn wel gewoon bijna 200 mensen die het gewoon leuk vinden, die gewoon een duimpje mogen geven. En dat is gewoon super chill. En voor de mensen die denken van, verdient die geld aan? Aan een like verdient geen enkele YouTuber wat. Een like is puur voor de YouTuber van, oké, mensen vinden het leuk. Ik ga daarom lekker mee door en het motiveert me alleen maar om verder te gaan. Dus voor de mensen die denken van, je verdient geld aan likes. Als dat zo was, dan was ik nu heel rijk geweest. Dus dat dus. We moeten een bord gaan maken. Een to-do list bord, zeg maar. We hebben nu toch branch wood, dus... Oh, wat doe ik nou? Zo.
Oké, 40, dat is veel te veel, maar goed, maakt niet uit. Oké, onze to-do-list, die gaan wij eventjes tot, ja, die kunnen we nu op zich hier wel maken, want we hebben hier nu toch ruimte over. Of nee, wacht, doe hem hier. Nee, we doen hem gewoon in deze hoek. We hebben hier nu toch ruimte over en voordat hier wat komt, ja, weten we toch nog niet wat we gaan doen. Dus ik maak hier even een hop, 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 zoiets denk ik. En dan eventjes zo. Oh, ik vind het nu al fantastisch mooi. Het is echt lelijk dit, maar goed. Zo. Oh nee, deze zit fout, dacht ik al wel. Zo. Oké, dan vullen we dit op met hout. En dan ga ik hier een kist bij zetten met signs erin. En dan hebben we hier dus onze to-do-list van... Oké, maak het huisje hier, maak het huisje daar, maak het huisje zus, maak het huisje zo. En dan kan ik daar dan gewoon mee bezig gaan. Dan hebben we meteen wat te doen voor de komende aflevering. En als er natuurlijk goede tips of wat dan ook achter worden gelaten... dan kan het gewoon altijd bijgezet worden. Maar dat is denk ik in eerste instantie nog niet nodig. Hop. Oh. Dit is faal. Oh, ik pakte net in één keer alles in één keer bij me. Dat bedoelde denk ik iemand laatst ermee te zeggen. Denk ik. Denk ik. Ik weet het niet zeker. Ik denk het. Nog wat meer hout nodig. Zo... Zo. Oké, nou, dit moet, wat mij betreft, is wel eventjes genoeg zijn. Oh, wat doe ik nou? Oh, zo. Een kistje mee. En zet er even een kistje erbij. En dan, als jij dus een goed idee hebt van, oké, je moet dit en dit hier maken. Laat het weten, mensen. Er zitten, zoals je ziet, nu signs in de kist. We hebben hier een plek ervoor gemaakt. Dus laat het maar weten. Goed, dan gaan we deze aflevering nog even op zoek naar extra supplies. En daarvan hebben wij dus ook nog, denk ik, wel andere wood voor nodig. Dus zo, Sprucewood. En ik weet waar Sprucewood is. En dan denk je vast van, hoe weet je dat? Ik heb even een klein stukje rondgelopen buiten de opnames. Om even te zien van, goh, wat zit er eigenlijk allemaal in de buurt? En ik weet als we die kant op gaan, dat wij daar bij een berg uitkomen. In ieder geval een bergachtig gebied. En daar zit, kijk, zoals je ziet zit sneeuw. En als ergens sneeuw zit, zit volgens mij altijd Sprucewood. Volgens mij is dat zo. Als ik het niet vind, dan faal ik nu enorm hard. Maar voor mij is er achter die berg zit daar Sprucewood. Dat kan niet anders, want... Er zit sneeuw en sneeuw en Sprucewood, dat gaat gewoon samen, dus dat moet haast wel. Dus we gaan eens even kijken of ik gelijk hierin heb. Hoewel ik me nou toch aan begin te twijfelen of het wel echt zo is, maar goed. Oh, varkens heb ik. Oh mijn god, varkens. Ik moet snel wortels halen. Oh jee, wortels. Oh yes, varkens, ik heb ze gezien. Ga aan de kant, iedereen aan de kant. Ik moet die varkens hebben. Oh yes, varkens. Dan moeten we alleen nog maar kipjes. Die ga ik van Vakonov stelen. Nee, doe ik niet. Lars, doe ik niet. Waar is mijn huis nou? Hè? Oh, hier is mijn huis. Ik denk al, maar ik kom helemaal van de verkeerde kant aangelopen. Maar goed, ik ren gewoon meteen naar de farm en ik rob daar gewoon een wortel uit de grond. Het wordt een lange weg voor die varkens, maar goed. Nee, die is al klaar, Die is klaar en die is klaar. Cool. Zo. Ik neem één wortel mee, want ik denk dat ik ze daar wel mee kan luren. Toch met een lekker worteltje. Ik hoef alleen nog maar kippen te hebben. Maar goed, kippen hebben we dus nu niet, maar dat maakt helemaal niet uit. Ik vind dit toch even belangrijker dan, dan kippen en wat dan ook. En dan kan je denken van, ja, varkens. Je hebt... Oh! Mami! Help! Holy shit! Je kan dan denken van, je hebt toch straks uiteindelijk koeien, die geven ook vlees en zo. Ja, maar dat is toch even extra. En koeien, die zullen we alleen killen eigenlijk voor het ladder. En we hebben sowieso genoeg eten. We moeten gewoon sowieso veel eten hebben. Simpel is het gewoon. Maar goed, ik ging net bijna dood. Ik kom bijna dood. Ik weet natuurlijk niet hoe diep het verder nog was geweest als... Nou, maar ik ben gewoon helemaal hyped over die varkens. We moeten gewoon die varkens mee hebben. Even kijken, kan het hier naartoe? Ja. Varkentjes, kom. Hey, kom. Kijk eens. Ja, kom maar. Ja, goed zo. Oh, kijk ze dan. Ze willen het graag. Oké, lopen ze ook gewoon zo mee? Als ik zo loop, lopen ze dan mee? Ja, cool. Oké, kom jongens, kom. Iemand zei trouwens ook, wat ik me herinner dat ik nu met deze dieren bezig ben. Iemand zei, noem een van je koeien Wanda. En dacht ik van, ja, dat kan ik natuurlijk doen. Ja, hé, kom. Oh, dude, for real. Ik wou net zeggen, kom dan gewoon mee. Niet moeilijk doen nou. Ik heb varkens. Kom op man, ik ben gewoon een varkensboer. Hoe fucking cool is dat? Wauw. Ik heb serieus nog nooit legit dieren geluurd in Minecraft. Kom. Dude. Hallo.
Oh, deze heeft er geen zin in ofzo. Ik weet het niet. Kom, hij is kapot. Dit vark is kapot. Hé. Hey. Nou. Als ik één meeneem dan. Oh, daar komt hij ook. Hij komt eraan. Hij komt eraan. Oh, dan we gaan hier wel langs. Kom maar mee. Ja, goed zo. Het begint sowieso ook nacht te worden. Het is alleen maar goed dat we eigenlijk nu terug gaan. Kunnen we eigenlijk meteen even slapen. Komen ze mee? Ja hoor. Kom maar. Dan gaan we hier weer omhoog. Kunnen zij dit überhaupt? Varkentjes, kom. Nee, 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 kom nou. Nee, kom. Oh, god. Kom. Kom. Schiet op, zometeen komen de zombies aan, man. Gekke, kom. Goed zo, hè, hè. Oh, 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 oh. Stomme dieren in Minecraft ook altijd. Even kijken, hier is ons huis al. Kom. Nelson. Hier. Kom. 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 Dude. Ik heb fucking wortel voor je. Kom. Hè? Hij is echt kapot hoor, dit varken. Dit is echt kapot. Dit varken, dat werkt gewoon niet meer. Ik moet een nieuwe hebben eigenlijk. Zie, stopt hij weer met lopen. Dude. Echt, loop fucking door. Ik beuk je anders wel gewoon naartoe. Kom. Nou, weet je, dan doe ik eerst deze wel. Die er wel zin in heeft. En die andere die vind ik zo meteen wel weer dan. Echt waar. Ongelooflijk dit. Oh shit. Oh. Kom op, go, go, go. Varkentje, varkentje, waar ben je? Varkentje. Huh? Oh, hier is er een. Kom. Kom maar. En dan openen we deze. En dan ga jij hier erin. Kom. Kom maar, goed zo. Oké, we hebben één varken. Dude! Wat de fuck doe jij hier? Die was er gewoon gespand. Of gelopen, of weet ik veel. Waar is de andere varken nou? Sta ik überhaupt wel op... Ah, kijk, ik sta peaceful. Ik denk, waar zijn de mobs, maar... Die waren dus weg. Kom. Snel. Naar je vriendje toe. Kom maar. Ja, kom. Lekker worteltje. Ja, kom maar. Oh, nou wil je wel, hè? Ja, nou wil je wel. Kom. Oh, mensen, wat zijn we toch goed. We hebben gewoon varkens deze aflevering gepakt. Dat is toch belangrijk. Ik bedoel, ik wou ze hebben en we hebben ze weer. Dat betekent misschien dat we morgen, aangezien we dus schijnbaar nu per aflevering een dier vinden, of een diersoort, dat wij misschien morgen wel kippen zullen vinden. Dat zou ook heel cool zijn. Maar goed, we gaan nou nog eventjes op weg naar onze plek waar we naartoe bouwen. En dat is natuurlijk de Sprucewood, zeg maar. Omdat we daar ook gewoon nog spullen van nodig hebben. En ik nog steeds er niet achter ben gekomen of daarachter nou echt het zit of niet. En daar moet ik toch achter komen deze aflevering. Dat we in ieder geval morgen daar verder kunnen met hout halen. En dan kunnen we in ieder geval kijken of er leuke reacties achter zijn gelaten. En leuke bouwideeën. Dat we in ieder geval iets kunnen gaan doen. Want ik heb daar best wel zin in om gewoon lekker er al vast te gaan bouwen. Ik weet, we moeten ook nog gaan minen en zo. Maar dat probeer ik altijd zo lang mogelijk uit te stellen. Zoals jullie al wel merken nu. Want we zijn één keer de mine in geweest. En eigenlijk zijn we niet meer teruggekomen de mine in. Maar goed, we gaan hier gewoon omhoog toweren. Of een beetje proberen slim te toweren. Zo min mogelijk dirt hoeven te gebruiken. Om zo hoog mogelijk te komen. Hier langs. Hierop. Kijk, dit scheelt alweer heel veel dirt. Hop, hop. Juist. Oké, we zijn hier in sneeuw aangekomen. Brrr. Nee, dat voel je helemaal niks van. Ik zie wel dat ik honger heb. En dan moet hier... Mensen, hier mag voor geklapt worden. Zoals ik jullie heb gezegd, achter de berg zit Wood. Hey, wie heeft er hier gelijk gehad? Hè? Hè? Ja, deze man heeft gewoon gelijk. Ik voorspel het en zit er gewoon. Zoveel weet ik dus toch wel Minecraft af, hè, dat ik dit gewoon door heb. Dat ik gewoon wist dat hier spruishoed zit. Nou goed mensen, we hebben ook spruishoed gevonden. Ja, is toch weer iets moois dat we dat ook hebben gevonden. Wat is even... Is dit nou een hele coole waterval? Yep, dat is een hele coole waterval. Oké, daar gaan we niet eens verder naartoe. Zometeen val ik eruit. Maar een coole waterval. Maar goed, we hebben best veel dingen gedaan eigenlijk deze aflevering. We hebben in ieder geval nu een bord gemaakt waarin wij nu kunnen gaan opschrijven. Als we iets belangrijks vinden of wat belangrijks moeten bouwen eigenlijk, dat we daarin kunnen opschrijven. We hebben varkens gevonden. Dat is toch iets wat ik wou. Wow. Het is best episch om hier te gaan wonen.
iets wat ik wou, varkens. We hebben spruishoed gevonden, dat is ook weer een nieuw soort bouwmateriaal. Hier ga ik nog even wat van verder van verzamelen, want dit hebben we gewoon ook nodig, denk ik, omdat mensen wel... in ieder geval, ik vind zelf ook wel verschillende bouwmaterialen vaak wel wat mooier dan alles maar hetzelfde te houden. Dus dat ga ik denk ik nog even buiten opname doen, of ik wacht er gewoon mee tot morgen. In ieder geval, wat misschien ook wel leuk is, mensen... Ik wou zeggen, anders gaan we hier wonen. Maar als we hier gewoon hebben, al dat sneeuw. En sneeuw haat ik echt. In Minecraft dan niet echt, hou ik ervan. Maar op Minecraft haat ik omdat dan je huis helemaal... Je hele dak wordt dan wit en zo. Dat vind ik irritant. Goed, mensen. Dus vergeet even niet om in de reacties achter te laten. Dus van wat we kunnen gaan doen om ons dorpje, zeg maar, mooi te maken. Laat gewoon je tips en ideeën erover achter. Heb je nog iets van, Cosmo, je bent iets heel belangrijks vergeten in survival. Laat dan ook gewoon weten in de reacties. Dan zou ik er naar kijken. En kijken of we nog snel kunnen er wat tegen kunnen doen. Hoewel ze nog niet zo heel ver zijn. Vergeet niet om die like achter te laten, mensen. Dat is erg belangrijk voor mij. Dat motiveert mij dus enorm. En vergeet ook niet op abonneren te klikken als je nieuw bent. En zoiets hebt van, ik weet niet of ik dit moet doen. Ik zou zeggen, doe het dan maar. En dan moet ik gewoon andere video's kijken. En voor de mensen die al geabonneerd zijn, dankjewel mensen. Vergeet deze video niet te delen. En wij hebben hier een episch uitzicht over lelijke bergen. Mensen, later.